Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, Wheeler en New Energy Systems. Ja, zeker. Frank Steins op het carillon aan het begin van dit tweede seizoen Klanken van de Avondklok in 2020 voor de eerste keer gedaan tijdens een lockdown. Gehuurde bij Johannes Limburg is. En daar komt het regelke. Hoe doet dat liedje van Harry Baudon? Luister maar. Als de klanken van de avondklok weer jubelend als muziek. Ja, vorig jaar hadden we nog echt een lockdown. Dit jaar hebben we geen lockdown. Maar zitten we toch bij om een Johan Vastelovens-programma te maken. Dadelijk met Beppie Graf. Frank Steins heb je al gezien. En ik heb René Housermans te gast. Vastelovens, muziekkenner, historicus. En ook mijn collega Tom Doesborg. Die zich volgens mij een klein beetje in het thema vergist heeft. Sprookjes toch? Nee. Ik meen sprookjes. Ja, meen je ook? Nee. Nee? Iets Nee. anders? Nou ja, goed, ja, ik kan me ook niet meer omkleden. Uw eerste thema, waar ik het over gaat hebben... Nee, dat moest blijven zitten. Ja, we gaan door nu. Is bedelliedjes, René. Ja. Bedelliedjes. Wat zie je dat eigenlijk? Zeg maar eigenlijk de oorsprong van vastelovensliedjes. Hij zegt een liedje wie dit. Vastelovens dekend aan, klinkend op de bussen. Hier een stol, daar een stol, op iedere stol een kussen. Meisjes, houd de mond nu toe, of we slonderen een pannenkooktuisje. Ah, Dat zijn van die liedjes. klinkt als kinderliedjes. Het klinkt als kinderliedjes, ja. Maar wie wordt dat tot pak een beetje 80 jaar geleden? We vierden vastelovend niet in een café of in een zaal. Nee, dat dicht met toes. En we gingen straat op, klopten nergens aan, zongen een liedje. En dan vroegen ze in dat liedje, kan ik het drinken, kan ik het eten, kreeg je misschien een centje? Worden ze binnengelaten of kregen ze het lekkers? Dan wordt ze gullig gever. Wie? Wat kregen ze? Dat kost je een appelzin, een stuk spek, soms een klein centje. En wat is hier de functie van dat bedel? Dat is de functie, ja. Dat is eigenlijk in het Zetters voerjagen, of niet? Het voerjagen, kan ze het ook noemen. Het fooienjagen eigenlijk. Fooienjagen. Fooien. Eigenlijk is de gemeenschap die voor elkaar zorgt. Voor elkaar zorgt in de tijd van de winter. Wordt toch al minder waar. Waar ze voor elkaar moet zorgen. Het is ook niet alleen met de vastelovend. Nee, het gebeurde eigenlijk vanaf pak een beetje lid september. Pus aan Pinksteren. Ja, allemaal liedjes. Sint-Omerten met Nieuwjaar. Sint-Maarten, dan houden ze Sinterklaas, dat is maar ook zo'n feest. Dan houden ze Christmas, dan houden ze nog Neuzele Kenjer. Zie misschien die Sinterklaasliedjes ook wel bedelliedjes? Ja, dat is een liedje wie Sinterklaas Kapoentjes is ook zo'n bedelliedje. Dan gooien we in mijn schoentje. Heb ze er nog een? Ik heb er ook zo. Nou, ze gingen ook met zo'n voelkapot, gingen ze een rondje. Hè? Kent ze dat? Foekepotterie, geef me een centje, dan ga ik voorbij. Ik heb geen centen om brood te kopen, daarom moet ik met een foekepot lopen. Foekepotterie, geef me een centje, dan ga ik voorbij. En zo gingen we langs de deuren en zo vierden we vastelovend. En waren er alleen kinderen die gingen bedelen? Of Overdag- kinderen kregen natuurlijk veel meer? Tuurlijk, overdag gingen de kenjer, maar s'avonds gingen de manslu. En dan wordt het een stuk spek, pilsje erbij, vastelovens maandag, waar het de dag van de vrouwlie. Die gingen de vrouwlie op pad langs al die deuren. Bedelend, zingend, om een leuke avond te hebben. En de resten voor de dinsdag? Als er resten waren die misschien wel voor de dinsdag, voor de vette dinsdag. In Velden hebben ze gekke maandag en daarna brokken dinsdag. Wat over waren. Wat over was. Ja. Dus hebben ze nog, hoe lang kunnen ze wel niet eten als ze een gouden avond hebben gehad naar Sint-Maarten? Ja. Kom, Oké. nog een. Nog een. Zullen we nog eens doen? Ik heb een leuke. Dat is van dat komt van het vuurjagen in Zittert. Waar hebben ze die gevonden? Dat heb ik gevonden in een archief in Heinsberg.
Want En toch, die van die kant kwamen ook die nog van, zitten. allemaal die van dezelfde kantje komen met vastelovend op bedevaart, zingend naar Zittert. Want die hadden pieken in de binnenstad al. Die binnenstad, ja, er wordt handel, er wordt misschien wat uit te halen. Ja. En als er niks te halen wordt, dan worden we altijd gaan te eten of gaan te drinken. Alles het zien tijd, dat staat in de Bijbel. Alles het zien zin op dit aard. Eten en drinken, vreten en stinken, poepen en zoepen, zingen en springen, dullen en spelen, vasten en bem. Zelig sterven, den hemel erven. Dus is op het laatste dat er altijd, wanneer er gaat wordt gegeven, dan krijgt ze de hemel toegewünscht, het beste toegewünscht. Geeft ze niks, dan wordt ze verwünscht. En dan wordt het speel weer voorbij. Nou ja, Dus- dat zijn de bedelliedjes. Dat is een beetje... Een beetje aan de basis van de vastelovend. En als jullie allemaal achter elkaar lopen te bedelen, heb je ook een optocht, hè? Juist, want het is niet alleen de muziek, het scanderen, want het wordt net gecomponeerd. Het ontstond van dorp naar dorp, van stad naar stad, verschilt het ook. En ze lopen in optocht achterin. Ja. Dus- In de jaren 50 moet ik dit plaatsen? Of? Dat, nou, tot maximaal de jaren 50. Er is een akte in de stad Strolen. Strolen, de ja. oude middeleeuwse akten zien door in het Nederlands, het Oud-Nederlands. En daar is het al een akte uit de 14e eeuw, 1360. En daar wordt het gebied van Strolen aangegeven op een bepaalde dag, zeg maar Sint-Petrus stoel. Dat is ergens in de dag in januari, februari. Ja. En daar staat er Sint-Gebé als die kinderen lopen. Ja. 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 En dat koppelen ze aan zo'n Dus dat bedel. zou vastelovend geweest kunnen zijn. Het hou ook, als de dag niet te bij gestangen, hou het 3 koningen kunnen zijn. Of Onneuzele Kenjer, 28 december. Of 9 koningen. Of Hey, maakt niet uit. Maar ik wil er toch metnemen naar de jaren 50 mocht, hè? Ja, dat is natuurlijk Ja, wel. is die uitzending. zeker. We hebben in het archief van het Limburgs Museum een prachtige film gevonden in vastelovend 1957. En dat was een hele speciale vastelovend. De Tempeliers bestonden volgens mij 2 keer 11 jaar. En die lieten een prachtige film maken. En we hebben er een klein fragmentje uit. Gaan we nu weer kijken. We zijn dus iets muzikaal, dat speelt als iedereen. Dat is mich da een gekke hoes, want alles loopt doorheen. Soms huurst er niks als rol en rokjes in een hinnenhok. Dan wordt gezongen en gehost, met dekken schenk pas los. En schenk speelt op demonica en Marie op haar trompet. Dan huurst er niks als rom, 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 just in eigen armstrong. Soms blaast Marie een beetje vals, dat ben verschrikkelijk hel. Dan wordt zijn aan de monica en springt haast uit zijn vel. Dan wordt zijn aan de monica en springt haast uit zijn vel. Zijn toeziense muzikaal, dat speelt als iedereen. Dat is mich da een gekke hoes, want alles loopt doorheen. Soms huurst er niks als rol en rokjes in de hinnenhok. Dan wordt gezongen en gehost, met dakum schenk pas los. En schenk speelt op demonica en Marie op haar trompet. Dan huurst er niks als rom, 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 just in eigen armstrong. Soms blaast Marie een beetje vals, dat ben je verschrikkelijk hel. Dan wordt zijn anti-monica en springt haast uit zijn vel. Dan wordt zijn anti-monica en springt haast uit zijn vel.
Ja, geweldige beelden toch. In 1957 worden het. En ik zag in het begin van het filmpje een klein meisje. Ja, En dat best toe, hè, Beppie? dat was ik, ja, inderdaad. 1957 en een thuis toe. Is dat in de allereerste optreden of je mocht dat zien? Ja, dat is de allereerste keer dat ik op een bühne met een microfoon een liedje zing. Ja, nummers is me terug. Ik zing De Vriedhof in Maastricht. Tempeliers bestond 2 keer 11 jaar. Zie ze dan ook nog ooit bekend je op zijn film? Wie werkt dat dan? Nee, ik dan mijn best om lui te herkennen, maar dat was waarschijnlijk nog toch wel geen veel. Ja. Ja. Wat leuk om dat te zien. Ik heb die foto wel eens een keer gezien. En toch nog heel even voor de correctheid, hè, we leven in 2022. Het regelke de neger Armstrong. Ja, dat kost toen nog wel. Nu niet meer. Maar toen kost dat blijkbaar. Want ik heb er nooit iemand over gehuurd. Totdat eigenlijk nu een paar jaar geleden. Maar wat wel leuk is. Mijn eerste pleetje heb ik gemaakt. En dat heet Ik ben die nichtje. Dat was ook een liedje. En dat was eigenlijk Ik ben je nicht. En dat kost hij maanden toen niet zingen. Ik ben de nicht. Dus een man kost niet zeggen ik Ik ben de die nicht. nichtje. Nee, dat kost natuurlijk niet. Maar wel de neger Armstrong. Ja. Dus zoek in het veranderen in Wat het deed team. zich op dat friedhof dan? Nou, Want hebben we die beelden nog, kunnen we die nog een keer kijken? Dat is wel Ja, nog grappig. heel even, Beppie. Ja, ach ja. ook die arm, ook die houding van Ja. lichaam. Duidt er En nog nog? altijd. Niks Duidt er nog altijd. Nog, ja, volgens mij stond ik nog altijd zo op de bühne. Ja, en dan zus ook de camera op een gegeven moment. Hè? Dan kijk je gewoon recht in de camera op. Dan al. Was ze toen al mee bezig? Zo van, Nee, weet je, dat liedje dat is gemaakt door P-Bags. En die kwam bij binnen Pap toe eens vragen of dat liedje goed genoeg was. En ik hoor nu ook het arrangement. Pap heeft dat waarschijnlijk ook opgenomen. Daar ziet ze, bij Telstar. ja. Dus ik koos dat liedje. En ik stond gewoon tussen het publiek op de friedhof te wachten op de prins die ingehaald wordt. En die presentator die vroeg, is er iemand die het liedje al kent? Het nieuwe liedje al kent? En ik heb gezegd, ja, ik. Ja. Ik ben de bühne opgegaan, ik heb het gezongen. nog even een vraag van de Monica, die de papa en de Zeng. Die man met de Marie, speelde Ja, die maar trompet? dat is puur toeval. Nee, Oh, oké. nee dat is echt puur toeval. Maar wel heel leuk Ja, natuurlijk. Wat deed zich dan? Je woonde om de hoek. Ja, ik woonde op de Grote Gracht, dus Ja. echt om de hoek. Dus wie En ik ben gewoon door je gegaan. En, ja, als gewoon als publiek. Je stond gewoon tussen het rij en daar langs de kant, achter het hek. En ja, ik ben de bühne opgekropen. Ja. Ze gingen lui van de Vriendhof te zien naar de Grote Gracht gerend. En gezegd, hey, jongens, Beppie staat te zingen op het podium. Komt dat kind halen. Beppie staat te zingen op het podium. Maar ja, wie ze kwam, wordt natuurlijk al lang afgelopen. Maar wel, ja, een leuke herinnering. Ja. Hey, groet je graag. Midden in het centrum van Maastricht. Dat Midden is in een het stadsmeid. centrum. Hè? Ja, Heb je stadsmeid. ook zo'n fijne herinneringen aan de klanken van het carillon die over de stad Maastricht? Jazeker. We hebben Frank Steins. Frank, laten we dat eens doen. Die klanken van het carillon over de stad Maastricht. Hier zit er weer in zijn kou. Plotsie haar, stikke blauw. Och, wat heb ik geluk. Mijn vogel is terug. Hier zit op zijn stek. Maakt me hartstikke gek. Wat leuk. Wat echt leuk. Een stem wie een klok. Dank je wel. Hebben ze nog Dan meer al die liedjes? andere klokken erbij. Ja, nou, dat kan het nu mis gewoon. Hè. Hebben ze nog meer liedjes? voor Ja, mij? zeker. En een carillon klinkt eigenlijk al goed in de hemel, hè? Helemaal. In de hemel, in de hemel, in de hemel fühl ich mich mit dir. Ja, ich fühl mich in den Himmel, als ich kiek naar die lachend gezicht. En de liefde die stich uitstraalt, ruiben hemelsgevoel op bij mij. En dan zweef ik met die door den hemel, door de zevende hemel met die. Geweldig, wat leuk. Nog. Nog? Wacht even, die kent ze al wel. Ik ben zo verliefd, hartstikke verliefd. Als ik dich zie, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verliefd, ik ben zo verliefd, hartstikke verliefd. Als ik dich zie, ben ik blij dat ik leef.
ben zo verliefd. Jongen, geweldig, chic, Frank. Echt chic, te chic, gek. chic. Leuk. Heb je er nog een? Ja, heb je er nog een? Ja. Zeker wel. Oh, Dickens. Wacht. Hij speelde accordeon en dan zong hij de Rijn. Hij speelde het carillon, dat was heel toch zo fijn. Hij speelde accordeon en dan zong hij de Rijn. Met hart en met ziel, muzikaal en subtiel, zoek ons Heer dat alleen. Helemaal top. Ja, Dank prachtig u wel. toch? Dank u wel. Frank Steins samen met Beppie Kraft. En één keer al die liedjes van Beppie. Ja, Frank, klinken ze ook wel eens over de stad Maastricht? Zeker. Oké. Ja. Het zit op die repertoire. Ja, zeker. Ik wil nou een soort carnavalsliedjes die met de actualiteit te maken hebben. Even een heel klein voorbeeldje. Hoe is wat ze zeggen? Het friet krijgen zwembad bij de kool is al gemaakt. Parkeren is vergoed voorbij het werk. Dit is het liedje Het Zwembad. Het friethof voor Oetjegraven, volgens mij voor de parkeergarage. En dat ligt natuurlijk vol water, die grote koel. En dan maken ze door een carnavalsslager. En 1971, hè? Ja, was het. ja, 1971, ja. Ja. Maar er zit ook echt water in, Beb. Zeker. Als het heel regen hadden van midden in de stad is bomba. Ja, briljant. Ja, echt Maar geweldig. dat is een leuke die de papa natuurlijk ook actueel ingestoken. Als Dat was toen, hè. de trekmaan Tegen staartje. Tot er geen hulpmotor aan zijn kerke heeft. Geen hulpmotor. een hulpmotor. Daarom ging er Hulpmotor, staken. ja, die moesten dat ding duien. En die kregen geen hulpmotor. En dan maakten ze er een liedje nu. En de televisie. Oh, wat dacht ze daarvan? Ja. Een televisie. Mijn man is gek op televisie. Dat wordt dus echt... Toen had nog geen televisie, hè. Maar dat is vanuit een vrouwperspectief gezongen, Ja, toch? Door een die man. hadden geen cent voor een televisie. Wie gaat er toch weer? Mijn Mijn man is gek op televisie, want de Keisjem die er heet is erg min. Keisjem. Boem. Kijk eens met z'n loan, hè. Eerst als hollen ze me weg met de politie. Voor zo'n toestel prik er nog eens in. Dan beginnen maar met carnaval. Ik weet er nog in. Meer dan liggen in Goofje in de water, Och, toch? jezus. Er worden de politieman, er wordt tijdens de demonstratie volgens mij de Maas ingeduwd. Nee, meer, dat was mijn papse man. Die zag meer, wie we dat in Maastricht vroeger deden. En die maakte voor zijn man. Meer, kom uit de zee, ja, de zeker. leer. Hol de vaste loven uit de kaas, hol de peksken uit de kaas. Ja, nee, inderdaad, de Goofie die lag in de Maas. Ja. Maar ja, zoom op de actuele liedjes zien. Hè? Die, Ja, tenminste, we noemen de vastelavondsliedjes, maar eigenlijk de liedjes vroeger die gingen over wat speelde bij jullie, worden jullie met leven, wat er in de politiek gebeurde, kerkelijk gebeurde, hoe men het niet met eens wordt. En dat was een beetje dat onderhuidse gevuil, de maatschappijkritische dingen, dat gevuil dat komt naar boven, met name natuurlijk met vastelavond, wat toch eigenlijk een hoogvis is van reflectie. wat zit dat die ook? Ja, hou er ook eigenlijk iedereen hou van die liedjes. Ik heb die in 1922 bijvoorbeeld speelde er Get. Toen wouden ze rondom zitten, wouden ze de wal gaan afgraven. We hebben de stad zo'n wal liggen, hè, over de oude stadsmuur her. Ja, de lui van Zittert, die worden tegen. Nee, omdat dat zo historisch wordt, want dat speelde toen nog niet zo. Maar de wal heeft te maken met dat Herbie Os. Versie van Benne de Wal. En dat is een beetje in de stijl van de oude rederijkerstraditie. Wordt wel ingeleid, hè? Ik zal ik een liedje zingen gaan, een liedje van onze wal. En hopen dat het ik allemaal al goud bevallen zal. Als jongske kom verroet de school en knabbelde veer dan al. Dan wordt de veer toch hoes gebracht, kom doe maar een smid op de wal. En het couplet, bekende melodie natuurlijk. Op onze wal zo chic, wie daar omzittert lik. Och, walken zo spreken, dan laat ik eens horen.
leed en plezier wat biedig is gebeurd in vroeger jaren her. Hou verder wel zo her, vis stookte in een kuilken en speelde met de bal, immer op onze wal. Liedjes die iedereen koos met zingen, want de melodie wordt bekend. En voor een cent koos je dan zo'n blijsje kopen en dan koos je dat met zingen. Het ging dus werkelijk om ook weer die community, hè, dat gevoel van veer ondereen, samen en verzetten alles met Krommesberg een beetje recht. Dat was eigenlijk het doel van die liedjes. Zo kennen we in Venlo bijvoorbeeld Venlo am Rijn. Natuurlijk leed Venlo aan de Maas en niet am Rijn. Maar iedere zaterdag kwamen er natuurlijk duizenden Duitse kooptoeristen. En ja, de familie Pollux zullen familie Pollux niet zien om door tegenin te gaan en te zeggen van Venlo am Rijn, dat is het hier geworden. En er zitten echt rechtstreekse verwijzingen in naar de Tweede Wereldoorlog. Ja. Want de oosten wind te veeg over de Koude Kerkenweg. Ja. Op 10 mei 1940 kwamen de Pruisen via de Koude Kerkenweg Venlo binnen om dat te bezetten. Ja. Maar komt ze in de stad wat Zuidse Pruisen, van wat Nederland bijvoorbeeld duidt? Ja, maar dat was voor Nederland waar dat al een bekende uitspraak. Hoe kost dat wel, Pruisen? Doe de negerkoers, hoe kost de Pruisen al? Nou ja, in feite de kooptoeristen die naar Venlo komen, zien gaan Pruisen. Nou, gaan niet, zien meer Polen en Russen die nu komen. hoe het Roergebied. Maar toen waren het ook geen Pruisen, want dat is een verwijzing naar Pruisen. En dan kosten ze natuurlijk zelf... Ja, zelf als dat ze tegen ons zeggen dat we Hollanders zien. Dat zien we toch ook niet. Maar in Venlo am Rijn, daar wordt het... Iedereen die weet wordt vergeten, begrijpt het. Ja. Maar letterlijk de tekst is niet hel, niet spottend. Hè? Dus het zijn van die oude champleetjes. De champ zeggen gaat, de chimp zeggen gaat wat lef in de maatschappij. En champ, dat is een beetje scheld. Scheld, ja, maar wel op een fine manier. Ja. Heb ze nog een René? Een champleetje? Daar hebben ze natuurlijk heel veel van die leedjes. Gelijn, onze geliefde zusterstad, wie dat in 1928 dreigde al te fuseren, voor de eerste keer. Ja, toen kwam Gelijn natuurlijk ook met zo'n leedje van... Gans Gelijn, dat is ter tijge, om bezitter te werden ondergebracht. Dat zijn van die leedjes die op dat moment echt vertolken, protest uitstralen, wat men op dat moment vult. En dat ging dus in de prix. En het komt niet aan Gelijn, want het komt ze aan. Ben ergens volgens mij. Ja, maar dat is alweer een stukje later, geloof ik. Hè? Maar ook hetzelfde thema. Het hetzelfde thema. De Maastrichten leren chauvinisten zien. Ja, pas op. Nou, dat kan wel eens even strieën bij met chauvinistisch. Dat kunnen we natuurlijk Zullen we gewoon, zonder hier de ruzie, de ketjerug even een beetje uitvechten, zullen we nog even naar Frank gaan? Zullen we die klanken ook eens een keer over de stad Maastricht en over gans Limburg uitspreiden? En dan gaan we weer terug. Ik ga terug in mijn gedachten naar 2019, de 11/11, de Vrienden van Maastricht. Frank Steins, boven in de toren van die prachtige kerk bij het prachtige carillon. Onger stond een klein vrouwtje op een enorm podium voor een vol vrienden over de woord Beppie Kraft. En die deden samen carillon en zang dansen tot het morgenlicht. Het carillon klinken, dan ga ik weer dansen. Voel ik het kind mich zingen, ja dan moet ik dansen. Dansen de rest van mijn leven, en als ik dat ook wel eens kom, dan naar Maastricht. Want daar wil ik met die dansen gaan. Dansen met dich tot aan het morgenlicht. Huurst dich het leed van het leven, ja dan gaan we dansen. Wilst dich die leefde mij geven, dan kom met mij dansen. Dansen de rest van het leven, en als die dat ook wel eens komt, dan naar Maastricht. Want daar wil ik met die dansen gaan, dansen met dich tot aan het morgenlicht.
rest van het leven. En als die dat ook wel eens komt, dan naar Maastricht. Want daar wil ik met die dansen gaan, dansen met die tot aan het morgenlicht. Klanken op pleinen en straten, kom laten we dansen. De huurste lachen en praten, ja kom weer gaan dansen. Dansen de rest van het leven, en als die dat ook wel eens komt, dan nog Maastricht. Want daar wil ik met die dansen gaan, dansen met die tot aan het morgenlicht. Dansen de rest van het leven, en als die dat ook wel eens komt, dan naar Maastricht. Want daar wil ik met die dansen gaan, dansen met die tot aan het morgenlicht. Prachtig. Frank Steins op het carillon, op het klokkenspel. Natuurlijk de prachtige stem van Beppie de Bie. We gaan naar stom filmpjes. Ja, dat klinkt een beetje raar, maar een stomme film is een film waar geen geluid bij is. En we hebben uit de collectie van het Limburgs Museum hebben we een aantal prachtige fragmenten gekregen. En één fragment van die film is een BCL-treffen, Bond van de Limburgse Carnavalsverenigingen. Die hebben een soort grote zitting in een tent volgens mij. Ja. In 1969. Ja. Wat is toen, 1969? BCL-treffen? Ja, in Münstergelen. Echt hoor? Ja, in Münstergelen. En dan zien we een zitting en er zijn allemaal optredens. En ik heb een paar van die optredens heb ik eruit geknipt. En ja, dan moeten we kijken even naar het fragment. Ja? En dan mogen je dat duiden. We beginnen met een Zittische groep. Ik ben benieuwd. Ach, het zijn de Vijf Nazen. Dit zijn de Vijf Nazen, ja, dat klopt. En die waren van Zitter, toch? Die waren van Zitter, ja, dat waren een paar leden van de Marotte, Thije Hunnekes, Helene Meijers, Oud Vos. En die zongen eigenlijk... Ja. Ik heb een fragment. Ja. Is het? Ja. Ga je voor Tudder? Het wirtschaftswunderlijme zie dat daar in Tudder. Die keut die zette zich dan bovenop een utter. Ja, wel een klein beetje een idee wie dat geklonken moet hebben in 69, hè? Daar hebben koeien dusje uit de honger hun boek. Ja, Tudder wordt eigenlijk meteen nevenzitter leek. Maar het wordt op dat moment wel Nederland. Ja, ja. Ja, jaren 60. Dat is wat we nu eigenlijk veel minder hebben. Gewoon van die kleinkunstachtige groepjes die met gitaar of wat dan ook optreden. Met Kolder toch gaat vertellen wat we lijf onder de lu. Tudder, de Franse zelfkantje, is Nederlands geweest, is vertrokken naar Duitsland. Dus ja, die Udder is op mensen van Dutch. Ja, de Wat waren er nog meer de bij de uur BCL? van de koe, hè, voor de duidelijkheid, voor wie het niet weet. Zullen we nog een groepje doen, ook zo'n parodiegroep? Ja, kijk maar eens of je weet wie dit is. Maak je al een beetje makkelijk, stel je een beeld. Ik zoek stond de Mijnstreek troubadours. Ja. Schelvend, hè? Schenveld. Dit zijn ze, hè, de Mijnstreek troubadours. Ja, ooit uit een koor in Stangen, meen ik, hè? Ja, dat is een soort een mannenkoor die grappige liedjes zingen. Ja. Wij verwachten dat ze klaar zijn met zingen. Ja, we hebben geen geluid, maar ik ga niet dadelijk een fragmentje van deze LP laten horen. Dan hebben we een klein beetje een idee van wat ze gezongen hij je kennen hebben. De Mijnstreek troubadours. Even gewoon nog eens midden in de plaat. Jannesman, die heeft erin geschoten. Hoe was het met die andere dan? Die is vlug weggelopen. Zo een haast, zo wonderschoon als deze. Ja,
dit is in het groen knollenland. En daar maakten ze er een versie van. Zo een taak, zo wunderschön wie heute. Ja. Jan Keuzenkamp wordt de grote gangmaker achter de Mijnstreek Troubadours. Dat is ook bijvoorbeeld ook achter de ritmicgroep, daar hebben we ook heel veel mee te maken. En opgenomen trouwens is deze bij Jan Taylor volgens mij. Een troubadour waar ik al heel lang mee bezig ben, waar we nauwelijks bewegend beeld van hebben, maar op de zitting van 1969 van de BCL-treffen vinden we een ene keer mijn grote vriend Joep Rademakers. Ja, dat is hem. En hij zweept die hele zaal op om met te doen. En ja, ik weet niet wat er precies zingt. Maar dat zou zomaar dit liedje kennen zijn. Wij gaan naar bed en neem dich de wekker met. Het 's morgens toen leefde af, der papa houdt doorgepaard. En wie het toen wakker wordt, toen keek je eens op de... Joep Rademakers. Doe arme papa, joh. Hij had veel liedjes over alcohol, hè? Over alcohol, maar hij... Rondom alcohol. Hij ook hele levenliedjes, hele kleine levenliedjes. Maar deze papa, dat wordt een beetje een, daar hij het een beetje lastig met zichzelf. En zeg genoeg oude kroon. Is dat oneerbiedig of... Ja, voor nee misschien. Nou, nee. Dit is zo'n hele oude muts op de piano staan. Ja, dit is echt oude krom. Dit is een hele oude krom waar ik liedjes heb. Ja. Met respect, hè, want? Ja, dit was mijn, vorig jaar mijn kerstcadeautje en dat kreeg ik van de zoon van Frits Rademacher. Is dat echt de vastelovensmuts van Frits Rademacher? Dit is de muts van Frits Rademacher. Worden al zijn zittingen met optro. Ja, zit er nog op? 1952. Ja, wie ik dat kreeg voor Christmas, toen had ik de vasteloven, de Lindekop natuurlijk. Ja. Toch genoeg oude kroon. Even, want Tom, doe komst. En we horen het programma voor hem bereiden. Zo kom ik op dat sprookje. Oh, ja. Leg goed. Toen dacht ik dat ik... Ja, nee. Leg even goed. Want... Ik vind op YouTube een filmpje. En dat komt van een duo af. Emma Rose Thompson. Zoals ze het aan de naam niet zeggen, maar Kumut Velde. Is een danseres, professionele danseres. En Maxim van den Broek is een jongen uit Amsterdam. En die twee zijn elkaar tegengekomen. Emma heeft wat dansopleidingen doorlopen. Natuurlijk begon bij de beroemde danslerares Lisbeth Wiertz op het Valuwas College in Venlo. Die heeft door de eerste trap onder de kont gegeven van meisje die moest gaan dansen. Opleidingen gevolgd, ook in Madrid. Is weer bij ons in de buurt en heeft zich gestort op het editen en het camerawerk, dus het maken van films eigenlijk en van opnames. En samen met Maxime de binnenstad van Venlo ingegaan, op een moment natuurlijk dat het er erg leeg is. En dan kreeg ze eigenlijk het vastelovensprookje dat gewoon op YouTube staat en op Facebook te bekijken is. En wie het op 3 minuten 00 ook echt terug kan houden, dat vind ik goed knap. Ja. Het is een bekende liedje natuurlijk van Frans Pollux, gebaseerd op het boek van Jan van Mersbergen, Naar de overkant van de nacht. En ik dacht in eerste instantie, ik moest dat liedje dan gaat invullen. Maar omdat het eigenlijk een soort dansproductie is geworden, is het heel bijzonder. Ja. Kijk mij. Het begint met de tekst, voor het tweede jaar op rij blijven de Venlose straten tijdens vastelovend misschien leeg. Maar wat nou als je een magische vastelovensbril vond, waardoor alles er weer eventjes uitzag zoals het hoorde? Kon niet nog goed, vannacht kon ik door. De stad is mijn toes en hoor ze erboven. Zin ik weer wat nieuws en huur ik een leed. Zo'n prachtige wies, die koos ik nog niet. Die 3 dagen in het jaar, geen sloop, geen tijd, nooit kloor. Kom mij naar de overkant van de nacht begon. Duister is koud in Venlo mijn hart, maar ik werm mich aan vastelovend. Ik lui niet vannacht, ik leef en ik lach, ik dans en ik chance en ik druim en ik wacht. Ik wacht mis de mond en de ster weer weg zien gegaan. Straks aan de overkant
Dan gaan we naar boete, dat is wel allerlies. De smink op de snoeten verdrief al het gries. En Joeske wel speelt en het vuurjaar weer kun. En in een Rijn vult dat de strak is weer zon. Als het laatste lintje weer klein, als nog hoest doet weer. Maar ik ga naar de overkant van de nacht van mij. Het duister is koud, ik ben nog niet oud, maar ik werk niet aan vastelovend. Ik luim niet vannacht, nee ik leef en ik lach. Ik dans en ik chans en ik druim en ik wacht bis de maan en de sterren weer weg zien gegaan. Straks aan de overkant van de nacht, door wacht de vuurjaszon. Maar ik ga naar de overkant van de nacht van mij. Duister is koud en Venlo weer aan, maar mijn deken het is vastelovend. Ik luim niet vannacht, ik leef en ik lach. Ik dans en ik chans en ik druim en ik wacht bis de maan en de sterren weer weg zien gegaan. Straks aan de overkant van de nacht, door wacht de vuurjaszon. Achter de nacht, door wacht op ons de zon. Als dat nog niet prachtig is en ook geweldig het gevoel weer van ja, we willen wel vieren, maar het is even niks. Hè? Heb ze teruggehaald? Ik heb het niet teruggehaald. Nou, ik heb hier toch iets na het laten we dat de kieker even besparen. Maar het geeft ook wel aan dat ondanks al die ellende, zo, dat ik denk dat als we weer mogen, dat de vastelovend keihard zal terugkomen. Uitbarst. Dat vult ze aan, hè? Veel spanning, hè? Als we zo'n prop wat onder zo'n vulkaan zit en wat dan het roet wil, en dan komen we aardbevingen en in één keer springt dat roet met alle lava. Verdrieven. Wow. Goed. Ik heb een boek metgenomen. Het geweldige boek over het LVK. En ik heb gebladerd naar het jaar 2002. Wij wonnen in 2002. Nou, het was sowieso bijzonder, joh, omdat L1 voor de allereerste keer live ging. Vrijdag over. TV, hè? Radio op tv, radio deden we allemaal live op tv. Ook onder druk van iedereen deelde meer van waarom zit je niet live op tv. Ja. En toen waren er een veilinghal in Blierik. De Wortelpin organiseerde dat. Dat wordt overigens door Frans Kronenberg gewonnen. Ja, wie de Hergot Limburg had gemaakt. Precies. Maar dan hebben ze een andere opname die ze wel zullen te zien. Nou, wat heel grappig is er trooien lui op in dat jaar die nu iedereen kent. Maar toen worden het nog van die sneuzels. En wisten we helemaal niet wem dat hoor. We gaan heel even kijken naar een liedje, een raar liedje. Ze hadden 3000 kazoes uitgedeeld in die veilinghal. En Roy en Ivo. Roy en Ivo, wem is dat? Die speelden en zongen het liedje De Toetofoon. Ze komen uit Gebroek en het gaat over een toetofoon. Limburg, hoe zijn ze? Die handjes omhoog! Manje prachtig! Ja, Toulouse! Lief Lu, ik heb geen nieuws voor u. Dan laat ze schreien, grote hit, joh, een sensatie. Dit is geweldig, grandioos, dit is magnifiek. Een 18 vasteloven struit manifestatie. Het klinkt niet wie een truid of saxofoon. Ik blaas op deze schoen een toetofoon. Het
nieuwe vastelovensmelodie. En als ik die huur, dan voel ik me gans blij. Nog over met z'n allen. En degene doet de voet aan met zingen. Met de handjes. Met z'n allen, alaf. Alaf, alaf. Zeg wil zich te doen te schoen en doen te volgen spelen. Dan hoeft ze niet naar de muziekschool of op les. Het geven vastelovens cursus alle wielen. Nu toch met, kom op en toch die best. Als we samen doen te klinkt in zo'n schoen. Dan huurt ze weer zo'n prachtige warme toon. Dat klinkt dan door als vastelovensriek. Het is geweldig, grandioos, manje. Prachtig. En nog over, met z'n allen, de handjes te logen, zwaaien. Hey, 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 hey. Alaf, de kumper. Met z'n allen. Alaf, alaf. Hey, zeg nou Loes, kan ik misschien? Dat doet de voen, dat is geen vrouw willen. Maar hier staat er Emil. En dat speelt een schoolstukje moderne muziek. Let op, de kumper. Met z'n allen. En nou, kom op, met die handjes er nog in. Hey, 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 hey. Alaf, alaf, met z'n allen. Alaf, alaf. Hey. Wat ik hier, hè. Super, manje prachtig. Limburgs voor de laatste keer, voor de laatste keer. Hier zit ongelooflijk, ongelooflijk, manje, prachtig! De toetofoon. Ja, ik vond je het net echt een metzanger. Het wordt denk ik ook te veel verroet voor het LVK toen. Hè? Is het flauw om te vragen wieveel punten, wieveelste plaats? Ik zit in het boek 12e plaats. Dat is niet onverdienstelijk. Maar we zoeken natuurlijk Ivo Rosbeek. Roy, van Ivo en Roy. We zoeken Emil Tsakovic in beeld. En als je goed gekeken hebt... En Lex. Zo graag inderdaad. Lex Nelis helaas was omvallen vorig jaar. En ja, ze zussen toch wie dat dan werkt. Maar LVK kost het niet waarderen, want ja, 12e. Ja, dat is nog niet eens boven de helft. Hè. Nog niet in het linker rijtjesexgebied voetballen. Daar. Liedje nummer 8. Dat is een liedje van Bert en Ursula Garnier uit Maastricht. Bert en Ursula hebben al Dekker in de finale gestaan en hebben hem ook een keer gewonnen in Horst. Dat was een fantastisch, dramatisch gebeuren, Ursula. En is dat een kleine van u? Nou, dat is de oudste. Maar zo nog een kleine keer. Dan heb ze nog een kleine. Ik heb nog een kleine van 2,5 jaar. Die is nog gaat te klein. Die nemen we de vorige keer met. Schobbeling. Het is wel wat, hè, hey, in deze zaal. Ja, het wordt ieder jaar groot, ieder jaar imposant. Ik ben altijd een beetje de klutskwie als ik gij ben, want dit is natuurlijk niet gaan wat ze iedere dag meemaakt. En ja, ik moet straks eigenlijk altijd even bijkomen. Ja. Bert, aanvankelijk mis je een liedje van u. Ik denk, hoe is dat toch? En op het laatste moment, daar kwam het, hè? Dat is onvoorstelbaar. Zeker afgelopen zondag met de prachtige jubileedag van LVK hoort ervoor op het sleten van een dag toch voor de bijwonen in de finale. Een grandioze ervaring. Maar ook om erbij te maken zien, een moment te maken beleven voor de Limburgse vastelavond. En een chapeau aan iedereen, aan de vastelavondvolk van Limburg, aan de jurering, presenteert iedereen voor zijn jubilee tot van weer ook na 6 keer hij mag stonden. Magnifiek.
aan Zishu. Even heel kort, wij gaan het nummer brengen. Jij gaat op het bankje zitten. Dat gaat zingen, het Piratenschip moet bestreek, Zishu. Oké, wij gaan luisteren naar nummer 8. En de titel daarvan is, ik zie ze nog niet naar boven gaan, maar ze zullen ook ongetwijfeld komen. 10 vingers in de lucht uit Maastricht. 10 vingers in de lucht, de veulen aan de grond, de rest dat komt vanzelf, die dans weer in het rond. 3 been van Elvestik, ik heb een hart wie een snee ligt. Mijn neus die loopt niet leed nog, jou zo geeft dat in een keer van jou. We moeten assen. Mijn tong hing op de grond. Ik ken geen broodje meer zeggen. Ik heb een ruige mond. Mijn rug, die is gebroken, toch ben ik zo van kop. Zing ik een harmonie voorbij, stop ik met die vinger in de lucht. 10 vinger in de lucht, de veulen aan de grond, de rest dat komt vanzelf, die dans weer in het rond. 3 been van Elvestik, ik heb een hart wie een snee mikt. Mijn neus die loopt niet leed nog, jou zo geeft dat in het hier van jou. 10 vinger in de lucht, de veulen aan de grond, de rest dat komt vanzelf, ik dans weer in het rond. 3 been van Elvestik, ik heb een hart wie een snee mikt. Mijn neus die loopt niet leed nog, jou zo geeft dat in het hier van jou. 10 vinger in de lucht, de veulen aan de grond, de rest dat komt vanzelf, ik dans weer in het rond. 3 been van Elvestik, ik heb een hart wie een snee mikt. Mijn neus die loopt niet leed nog, jou zo geeft dat in een keer van jou. Jou zo geeft dat in een keer van jou. Hey! Ik heb nog een beroemde Limburger, de Oersmiddag met het LVK. Maar dat wordt toen al wel beroemd. En die komt uit Remun. En ik moet zeggen dat er toen iets ronder wordt als dat er nu is. Wat zijn over wem ik het heb? Ja. Ik heb het over Big Benny. En Big Benny, die zong in het LVK van 2004 het nummer Kiekblie. Als ik morgens op, maar sloeg ze nog heel vast. Het sloeg ze van de wekker naar de ochtendjas. Dan had ze liever niet dat ene stikker zit. En ik zo vroeg al in de gaten heet. Maar voordat ze aan denken kind. Er zaterdag op bent. Kom laat die mensjes nu eens even lekker wiebelen. Want ik zie zo geen gezicht. Dan geeft vanzelf in binnenste gaat kriebelen. Dat geeft geen goed gevoel bij mij. En als du lacht, nou ik lach ik ook terug. Nou dit, iedere keer opnieuw.
en wordt gezakt door in een leven lang. Maar ze me zo blij. Jij de dikke slecht, of hup ze een spek. Trek dan maar eerst die waaien in die mensjes weg. En blijf mij maar gerust, als du chagrijnig bus. Wist du de ganse nacht niet meer gekust. Want kussen doen alleen maar blije lui. Met een hele gooie bui. Kom laat die mensjes nu eens even lekker wiebelen. Want ik zie zo geen vliegen zit. Dan geeft vanzelf in binnenste het kriebelen. Dat geeft een goed gevoel bij mij. En als du lachst nog meer lach ik ook terug naar dit. Iedere keer opnieuw. En schacht en mot gezakt tot in mijn leven lang. Maar ze mij zo blij. Kom laat die mensjes nu eens even lekker wiebelen. Want ik zie zo geen vliegen zit. Dan geeft vanzelf in binnenste het kriebelen. Dat geeft een goed gevoel bij mij. En als du lachst, nog meer lach ik ook terug naar dit. Iedere keer opnieuw. En schaft en mot gezakt door in een leven lang. Maar ze mij zo blij. Erwin Veer, het LVK in het Reutje van de Berggeiten. Hè? Ja. Het LVK wordt bijna regende volgens mij in die tent. Ja, vanwege de condens, hè. Ja. Ik ben hier trouwens even kijken, kijk blij, 6e. En doe best met me geschreven, nee? Piet en Suzanne van Bree, vader en dochter. Oetegelen, ja. Goed, ja, dat wordt det LVK. En daarmee zit deze aflevering van De Klanken van de Ovenklok, tenminste de eerste aflevering van De Klanken van de Ovenklok, er helaas ook wel bijna op. Ik bedank natuurlijk Beppie, ik bedank René en Tom en ik bedank ook Frank Steins. En het liet me passend, een programma Klanken van de Ovenklok, dat wordt er ook uitgegaan met de klukjes van Frank. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, Wheeler en New Energy Systems.